Dan zeg je stelling op. Moest er hier dat in de neer naar voren. Goed, we zijn benieuwd. Buurde vraag, dat is al. 7 uur van geleden, hier in Veurigstein, wat we met schoon kieken. 11 november 1979 opgericht. Dus voor de nu die kunnen tellen, is dat onze 44ste vastelavond. In al die jaren kennen we spelen 2 bladzijden, maar het is nu al 3 jaar geleden dat we niet gespeeld hebben. Dus we beginnen eigenlijk met 1 bladzijde en dan kijken we wel wie moet dat komt.
onderscheid. Hey. Ja, hier ben ik dan, hè. Want ja, er is iets speciaals aan de hand hier. Het is 4 keer 11 jaar. En ja, goed, hier zijn een hele grote groepen. En ja, dan mocht ze natuurlijk nooit onderscheid maken, want we zijn hier ook al genderneutraal hier doen. Ik wil even, Melanie, kom even binnen vuren, want hier staat Paul Hollanders. En sinds jaar en dag de karttrekker, denk ik. En we hebben eigenlijk geen probleem aan groepsprijzen, dus, maar we hebben vandaag een individuele prijs. En dat is de beste trompetist van de laatste 44 jaar. En dan wil ik kom even de wie. We hebben kosten nog moeite gespaard. Toen maak ik Duits open, want dat is een speciaal. Kom even naar het publiek toe, even naar het publiek toe. Kijk, de gouden trompet, hè. De gouden trompet voor 4 keer 11 jaar gewoon. Kijk, dan moeten we nu nog een hekje aanmaken. Je wilt real time, hè. Dan moeten we dit moet je dan doen. Dat gaat wel lukken. Het is al gelukt, hè? Kijk, de gouden trompet voor 4 keer 11 jaar karttrekker. Nou, beste trompetist of all time. Kijk. En dan kreeg je nog het intuïtie erbij. Maar dan kreeg je ook nog een gewone medaille, hè? Dus ik kan me weer genieten. Ja, wat is een man met 1 medaille, we moeten minstens 1 medaille erbij zetten. Alsjeblieft. En dan hebben we nog een medaille weg te geven. En ja, het slaagwerk, de jury zal het eigenlijk wel zeggen, geeft ook fantastisch slaagwerk. Dus ja, daar moet ook een medaille voor. En dat is natuurlijk Noortje. Goed zo. Ja, nu is het woord aan de jury voor de puntentelling. De jury is nog wakker. Dus, ja, nogmaals gefeliciteerd met het 4x11. We hebben goed geteld. We kunnen natuurlijk zeggen, schermkoper een 10. Zwaarkoper een 11. Slaagwerk een 12. Muzikaliteit 23. Klaterieën 22. Jean Moeslu en Vrolijk hebben geteld, dat zijn er 8 keer. Hebben 3 keer, maar 3 keer zo snel is 44. En omdat de hulp van boven is, kunt er precies op 132 uit, dat is 3 keer 44. Alsjeblieft. En dan wil ik even inzicht geven wie en waarom de jury telt. Je kent allemaal meedoen. Normaal plotten en tellen we van 1 tot 10. Maar met vaste lavenbloei. Je weet het niet. Kies zelf. We hebben allemaal 11 vingers. Kies maar nog. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4 en 6 is 11. Galen, Allah. Allah. Dankjewel.